radioactie komt jong van Skielge, het eiland dat ze staan gewoon al beraden voorrint met vakantiegasten. We zitten op jeugdcamping De Appelhof op Formerum, of we zijn in de boerderij de kantine bij de Appelhof. Joke perplex kwam jong jaren naar de groep Dogs Don't Bite uit Drachten en met haar zetten we nooit een Down the Highway. Ik ben Bob. Ik ben Marius. Ik ben Fokker. Dat is Onne. Ik wil even een stapje terug doen. Ik wil in principe een geschiedenis van deze plek. Dus was eerst Area. Nee, sorry. Hazardous Area, toen Area, toen Condor en de laatste was Dogs Don't Bite. Ja, dat klopt. En dat was Engels. Ik heb de meeste composities gemaakt. En we hadden toen een gitaarwisseling met Jantje Balanman speelde toen erbij. En Bob is ervoor in de plaats gekomen. Ja. En toen hebben we een tijdje getoerd. Ik ben de jonkie. Ik ben er slechts 30 jaar bij. Getoerd, waar naartoe? Ja, we gingen overal. Met Condor was het wat landelijker. En Dogs Don't Bite, dat was toch hoofdzakelijk hier. Het noorden wat. En het noorden. Ja. Ik kwam in 1968 in Drachten wonen. En toen moest Van der Velde Pakkenveen geopend worden. Toen heeft Onne, die zat in Spoedisek, die hebben mij toen opgehaald. 14 dagen later moesten we optreden. En zo is het een beetje gekomen. Wij spelen meer dan 40 jaar samen. Ja, inderdaad. Dat is ook wat te merken, hè? Dat is wel te merken. Dat is best wel te Maar merken, ja. als je praat over muziekvriendschap, dan is dat echt heel bijzonder. Ja. Van Bergen bas, Bob Johnson solo gitaar en ik ben Fokker Fokkerman. In die tijd hadden de jeugdcentra's nog budget, dus wij speelden heel veel in jeugdcentra. Ja. We hebben ook wel met de andere formatie samen in de Melkweg gespeeld. We speelden veel in het Park van Trooien. Overal landelijk. Hier was niet zo verschrikkelijk veel. Dat kwam eigenlijk pas 10 jaar later. En het bijzondere is dat we in principe de oproep hebben gedaan via de website naar Bob. En dat we elkaar weer tegenkomen. Ja. En dat lijkt net of er niks is veranderd. En dat is natuurlijk het mooie, hè? Ja, dat is een mooi verhaal. Wil. Ja, haartjes minder hoor. Maar even zo het verliezen, man. Ja. Zo, dat is een heel mooi verhaal. We zoeken op een gegeven moment hier met het idee van we maken wel eens wat van. Maar we wisten net meer waar die ziet. Dus ik keek al eens op naar hem zocht op via de media. En een vriend van mij, Karel Oosterhuis, die werkt daar in Greens. Doet daar wat ontwikkelingshulp op, denk ik. Of zei ik wie dat net. Maar dus ik een praatje mee. Maar zegt, jammer een keer Loet, bel je maar een keer door in de uitzending. En dan op zaterdagmiddag Radio Martini, weet ik hoe dat precies zit. Ja. En toen kwam die oproep daar en de dorp maar even, de telefoon die stond nog heel gloeiend. En dan zag hier iets lietse man aan de telefoon. Ja, maar kijk, ik zat gewoon thuis op een zaterdagmiddag. En ik krijg een telefoontje en die vent stelt zich helemaal niet voor. Ben jij Bob Johnson? Ja. Wil je je nummer geven aan Marius? Oh ja, is goed. U bent nu in de uitzending. Ja, welke uitzending? Nou ja, en zo is het trombeltje begonnen te rollen. Je staat weer een week compleet. En ik heb beloofd, hè, de Radio Noord, dat we de zaak weer rapporten. En dan zullen we direct spelen komen in dat Radio Martini gebeuren. Dus als het Woordbeat feestje voorbij is, dan maken we maar even richting Greens. Ja. Dus ik ben de reserve dus te zien. We zijn best wel wat Vitesse achter hier en vond ik altijd mooi strak op en melodieus. En wel krachtige muziek. Ja, dat is eigenlijk mijn partij is dan vrij fris altijd. Tempo. En hij is het scheurreizer. Hij is lekker vies bezig. Ja, dat beviel ons goed en gewoon zelf nummers maken. Ja. En dat hebben we toch een hele tijd enorm productief. Het was voor mij de meest productieve periode in mijn leven. Je schreef zoveel nummers. Maar wat leuk is om te vertellen. Vroeger, en ik bedoel echt meer dan 30 jaar geleden, zaten we hier te oefenen. En dit is de eerste keer in 30 jaar dat we zitten hier met ons vieren te oefenen. Dat is een mooi en het voelt apart. Ja, want de geluid is zoals ik het herinner. Ja. Nou ja, dat zegt het meer van jouw verstand, hè? Maar jouw geheugen. Oh, oké.
Ja, want wij zochten oefenruimte toen destijds en we wennen nog thuis. En met 3 jongens kwamen weer dus erbij en een prachtig mooi plakje natuurlijk. Alles zit erin gemeubileerd en zo, dus dat kwam eens goed uit natuurlijk. Want hier natuurlijk geen uitzetdieren dit natuurlijk. Hè, maar, nee, dus het waren er weer terug te komen en we weer altijd oefenen. Dus een prachtig mooi plakje. Dus, Je bent een historie dus. ja, zeker. Enorm. Ja. Enorm. Er werd ook altijd die eten gemaakt. En mensen konden hier slapen. We hadden het buiten de bus. Dus dan als we niet moesten toeren, dan gingen we hier repeteren. Ja. Maar zo wist ik de plek te vinden, die bus. Linksaf bij die grote bus. Oh ja. En dan kwam die honden op. En ik denk, ik kom die uit en niet bekijken. Ja. We kochten een tourbus van de firma Wiebenga op Ziegerswoord. Maar het fort weet ik wat. En dan denk we nooit starten. En dan hier Kees, hier een spuitbusje met eten. En dan rechtstreeks naar de carburateur in. En dan begon het ding te blazen. En dat rekken, oh, dat is verschrikkelijk. Carburateur op de diesel, dat vind ik interessant. Vertel. Nou ja, Sassa, want je... Hoe zit het met de vrouwen? Best. Zeer productief. Ja, hè? Ja, ook dat. Ja, je had erbij, hè? Ben je in fans, groepjes? Hoe zit het? Daar praat dus steeds Waar je ook wil. net zo vol hoor. Ik bedoel, huis wel gaan.